gaat een beetje kwaliteit hebben. Dat scheelt bij de helft. Die man ken ik alles, hè. Hoe is mogelijk? Maar dat ging ja. Je hebt het sliep ja. Maar je moet even zien hoe mooi juf had ze worden gereel, juf. Juf, maar het is maar iets doen. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En het weer een week mij van alles en nog wat. Als allereerst ben ik met Jelke ont behanging in. Of toch net? Check maar even. Goeie. Klusteam. Nou ja, als ik heel eerlijk ben, heb ik Jelke al een paar keer in de steek laten. Want we zoen together alles in de voorstrijk zetten. Ja, meest jaren. Ik hield smoor op mijn werkklusjes, stomkefeskes, documentaires. Ja, wat net eens. Dus ja, maar ik ben er, Jelke. Ik ben er. Ik ben ook klaar. Nou, dan kunnen we kunnen niet. Ja, Jelke had dus alles mooi in de vaststrik die. Nou, dat is een beetje zodat de liem net voort in morgen soort en dat het behang plakt wordt. Dat hopen we. Want ja, we hebben nog nooit in, dus we denken dat we het wel kennen, toch? Absoluut. Absoluut. Nou, vertel doe maar. Toen had je griene strepen op een morgen. Ja, ik had dit eigenlijk al inblabberen. Ja? De liem. Oh, er zit een liem op. Dus nou, maar dat zit nog. Maar het eerste eindje erin, nou, dat wordt zwaar. Ja, dit is al van de vorige keer. Toen hadden we het wel litten, maar we zeiden, ach, dat kun je zelf ook wel. Nou, en meestal werk je weer elk in een orenkamer. Want we zijn beide wel een beetje saai geweest dat we denken dat we het beter kennen. Meestal had Jelke gelijk. Maar we gaan gewoon zien hoe dat gaat. Ja, maar even. Ik moet even wat. Ik zet je hem even down. Ja. Dat is een trap en al natuurlijk. Ja. Alles dus aan ziet. En dan in het saus. Dit is ook vastsaus, dus dat zit maar 1 keer in de saus. Dat scheelt. En het is aardig stevig. Je gaat een beetje kwaliteit hebben. Dat scheelt bij de helft. Die man ken ik alles, hè. Hoe is mogelijk? We hadden er even een lambie zetten. Dan zullen we iets beter de luchtband, zeg maar. Er zit er maar dat eruit. Dan versjust hij er een beetje op. En ja, we hebben wel gezegd van, oh, wat doen we goed. Dus serieus mogelijk erop. Hoppa. Numero uno. Ik zal vast even wat stroken vakknippen, even opjetten. En dan kan ik vast wat stroken knippen, scheelt aan. Want te jaren in een roltje, dat is net handig. Dus, maar het zit niet samen nuttig. Het was een hele meter. Wat stikken vastsnijden, maar nog wat een kwartenstikje. Dus ik even zien dat het hier naar buiten kan. Ik ga een hoekje over. Een beetje zuinig nou, en dan pakken we naaier al. Maar met het ja. Je hebt het sliep ja. Nou, de eerste morgen zit erin. We zullen even wat eten. Aan plangastro en dan laat ik je maar aan het eindresultaat blijven zien. Hoeveel je het komen. Hoppa. Hoi. Ja, ik hier hem vanzelfs beloofd om nog even het eindresultaat van jou te lippen. Ik moet zeggen, ik had er zelfs net zo volle meer aan die, want er weer een net gevaltje van het werk. En ik was dus toch weer achter de computer en ik moest die elke keer letten. Ik weet net altijd net treurig om weer, omdat er juist een blied om wie. Maar hij had dus, is dus eigenlijk grotendeels zelf verder hier. En ja, ik ben wel super grutskop, ja, maar die me zei, die kant zit er helemaal in. Hier, hè? Die. Nou ja, en hij had toch bedacht van, hey, misschien is een tafel wel heel handig. Dus een echte heuse behangtafel heb ik. Maar ja,
die had de smaak te pakken. Nou, ik baalde wel ook met mijn helpen, maar ik zei er weer even een lieve neergevaltje. We hebben mijn kwarten bij opnames. En nou blijkt dat de cameraman toch net kan. En dat kan gebeuren. Alleen dat ja, er was wel een cameraman mij. Maar op zo'n kwarte termijn en in het heetseizoen sinds dat er al hier opnames binnen, wie het super lastig om weer om te switchen. Maar het is slagen. Dus yes, het kan wel terug in. Dus uiteindelijk is alles weer op zijn poortjes te horen kwam. Is dat ik zei, misschien wie Jelke wel blij zonder mijn hulp. Want ja, ik zie toch meestal in het paard of die krijgt net zat het moest is. Maar dus heel wat ik eerst al zei, het is beter of we elke keer een aparte kamer, wat doen we vaak. We hadden al, zolang we wij bij ons verbouwen, eerst het vaste huis en nou hier. En vaak is dat toch het beste. Dus misschien weer er wel blij. Maar ja, het begin is er. Nou, ik ga maar een gewone kloffie aan die en ik zal ze even eten sieren en dan, nou, misschien dat we hier nog een plakje doen. Ik denk het was net, want Ilde met nog een zwemles en zaken, voetbal, dus al je oren drukte, maar het begin is er. Ik zal eten sieren, later. Ja jongens, ik ga Jelke wat in de steek letten, maar ja, gelukkig redt er hem zelf ook heel best. Dus ja. Later die week wie het wetiert van de boekentour en deze keer mocht ik naar Serhuzum, naar de Balkenspringer. En wat weer dat gezellig? Check maar even. Ja, ja, Chits is weer op boekentour en deze keer ben ik in Serhuzum bij basisschool de Balkenspringer. En als het goed is zitten er 34 bandjes van mijn kleer. Ik had er nog 10, we gaan weer lekker boek lezen. We gaan het haar over, nou ja, hoe is die fantasiebroeken kist. En ik ben heel benieuwd hoe het hun fantasie altijd broeken mij het we zetten het check. De Balkenspringer, Serhuzum. Is dit de Balkenspringer? Ja. Dan ben ik goed. Mooi jongens, wat leuk dat je bij hem komen mij. Maar je moet even zien hoe mooi juf had ze wonen gereel, juf. Ga je hem er een beetje zin in? Ja. Dit is Vlagje, hè? Ken je Vlagje al? Oh ja. Vlagje had een naam gekregen, ja. Waar broekt thuis echt wel eens mijn bordjes in fantasie? En waar ben je hem dan en waar ben je hem dan? Soms het squallen krijgt dus je hoed keer wij naar de hut. En dan ben je eigenlijk dus bouwvakkers, hutbouwers. Juist, nou, dat is dus echt die fantasiebroek en dan maakt het in eigen huis. Waar had je hele mooie verklaarskled dus? En wij verklaarsten die graag mij. Wat wist dan? Elsa, ik hier het al wel betinken. Dat vindt mijn dochter echt zo leuk om Elsa of Anna te wezen. En wist, ik ga één keer mijn liedse tante Cesar, dat is een babytje die hier een liedse Olaf pakt, jongen. Dat is zo schattig. Nog meer dingen die je wilt doen kunnen dat je even niet een oors of ergens oors bent. Waar weet wat? Tekenen. Ja, dat is een tekenaar, heel goed. Ja. Voetbal, ja. Voetbal, ja. Wat ga je doen? Nou, ik kan goed in een beem klimmen. Ja, dus dan het beste de beem. Soms ben ik wel in het jungle in mijn fantasie. Ja, en dat is dus zo grappig. En dat wil ik dan ook altijd graag zaken zeggen. Jongen, dan hoest hij net te vervelen. Beroep die fantasie en dan best in een hele oren verhaal. En daardoor gaat ik dit boek. Het lijkt me wel leuk om even de boeken uit te delen. Kinderen kunnen 2 vrouwen of malje me helpen. Doe even. En doe. Tja, pak er een stapeltje uit en dan deel ze maar even uit. Misschien kan nog wel iemand helpen, het is een grote groep. Dan moet je dat wel helpen. Ik ga nog meer, ja? Ik ga er nog. Let eens even aan Michelle. Had iedereen een boek? Let eens even Sjen. Ja. Even Sjen. Ja. Oké. Ik ben wel even heel benieuwd naar je leeskunsten. Waar wat je wel een beetje Fries te lezen? Waar wat het aan? Spannend, hè? Nou, zullen we het eens bezieken? Dan maak je wel even de bladzijde opzieken, maar werd iedereen vaststellen. Dit binnen wie? Nou, maar stoef verder. Ik ben? Zaken. Misschien had ze mij wel zien in de vlogs van uw man. Shit, ik ben gek op voetbal. Bordje, graag mijn beste kameraad R.I.E. en ik wil later profvoetballer worden. Wauw. Appel, ja. Knap, ja, zeker. Waar wat het stukje van Ildau te doen? Ja, beziek je maar eens. Hallo, mijn zusje is schattig, maar soms ik in liedje doorwak. Hallo is nooit
Benauwd. benauwd en bewaard 100. 100 uit. Wauw, wat heel goed. Super. Even shit, nou, waar wil wat om mij vertellen? En net gries, hè, want zaak had het skreun om, dan weet je het wel, hè? Wat staat er proberen? Men maakt het friske vlos. Oer us Huishouden. huishouding, dat is leuk. Omdat we ze op in heel zodra mooie plakken komen. Men speelt ik graag gitaar en zingt er us vertellend. En zongt er om een vervelend stabiel. Echt net aardig. Verdikken. Doe je hem heiten met mij wel eens dingen dat je een beetje vervelend vindt of irritant vindt? Ja. En dan bedoelen we het zo goed, hè? Ja. Als je hem thuis binnen, kun je hem die QR-code scannen. En dan kun je hem, die hem heet of met mijn broers of zusjes, de videoclips laten. Want ja, wie dit boek zet een videoclip. Zullen we die videoclip eens even zien? Ja! Dan ga ik één opdracht voor je. Boek even, hè? Ga ik één opdracht voor je. Ik wil dat je hem heel goed opletten. Want in de videoclip doet zaken heel veel verschillende fantasieën laten werkelijkheid worden. Waar is hij al hier en wat wordt hij al hier? Goed opletten. Kun je dat oppraten? Ja. Dan vrees ik naar en wat je van je schoenen. Komt ie. Kun je het zo zien? En voort, Bink. Voort, ma'am. Nou ben ik wel heel nieuwsgierig. Wat ga je hem al in je schoenen? Schilderingen. Schilderszaken, weer een kunstenaar, een schilder. Heel goed. Wat ga je hem dan meer schoenen? Een profvoetballer. Een profvoetballer. En wij weer de profvoetballer. Wat had dat schoen? Juist hem. Astronaut. Astronaut. Hij ging er rond, zeg je dat? Hij wil de Friese vlag even op een maan zetten. Piraat. Piraat, ja. En kapitein. Vliegtuigmachine. Ja, hij wie ook een piloot. Hij hem heel goed schoen. Nog meer schoen? In de jungle. In de jungle, die mist ik nog, ja. Je mag heel goed opletten. Ja? Ja, van mij. Tekening. Sorry? Ja, je krijgt zo'n handtekening van mij, tuurlijk. Wie zullen we echt van kennen? Wie kan ik een handtekening in het boek zetten, dat je dat leuk vindt? Is dat net leuk? Jongens en famkes. Ik ga nog mijn gitaar mee. Ik doe nog even één versje en het versje heet Chitsvlag. Nou ja, ja, moeilijke meidje het net, toch? Het is echt die van naar je vlag. Chitsvlag en de vlag. Voel je me niet, maar ik nog een keer vertien mag. Hier zo zal op een paard. Dit is het luis mij. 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 Wie doet het? Had iedereen een handtekening? Wie is wat we doen, jongens? We gaan Saboet nog even een foto maken. En dan pak ik daarna mijn spul nog even. Maar ik wil je hem heel erg bedanken, want wat hij helemaal leuke klas en wat kan je helemaal goed Fries lezen. En ik zou zeggen, heel veel willen mij lezen thuis. Of lekker vallezen, letten, dan heet de mem, of je hebt squallen. Heel veel willen er mij. En hartstikke bedankt dat je wijs mocht dat hoor een keer. Ja, en dat wie hem weer. Ah jongens, wat krijg ik hier nog een soort energie van. Al die enthousiaste kopjes en echt wel supergoed met Fries lezen. Dus ja, en zo gaat het verhaal van zaken zien avonturen steeds verder de verhaal toe. En ja, dan is het toch wel echt een moeite terug. Ik zil weer op. Bij hoes. Later. Wat een machtig mooie klasse. Ja, jongens. Dit wie hem dan weer van de week. Na je week ben ik weer. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen en via het net de chill te downloaden van je tablet als telefoon. Want na je vlog. Hey hoi.